Dit is normaal net een hokje wat je in de zeehoen in had, hè? Nee, dit is een hokje dat we extra bouwd hebben om de zeehoen toch te helpen. We gaan deze winter hele prutte jonge grieze zeehoen binnenkregen. Dat met deze baby's. Deze baby's worden geboren met een witte vacht. En ze worden geboren op de Richel. Dat is een zoonbank tussen Terschelling en Vlieland. Maar met al dat zwarmig waar dat we horen, hij is die zoonbank hoe de wetten doen. En toen ben de zeehoen oorspeelt. En dat gebeurt heel vaak in de dwarpen, op Vlieland en op Terschelling. Maar het punt wie dat er correct kriesvakantie wie. Dus een hele prutte toeristen op het strand. Dus een hele prutte verstoring van de zeehoen. Dus een hele prutte baby's ben hun mem kwijtrekken. En ja, hier krijgt het waar de koers. Het is zo dat de zeehonden die liggen overal. Ze komen boven over de dijken heen. Er lag een bij de veerboot van Holwert. Die wou al een kaartje kopen, denk ik. Of naar Pieterburen of naar het eiland. Echt waar. En één bij de OK-pomp. Vlakbij de afsluitdijk, daar lag er een. Ze liggen op de meest rare plekken. Ze komen boven over de dijk heen. Meer dan 360 zeehoenen worden er op het stuit opvangen. Haast de helte is het warmslachtoffer. Er is groot verlet van handdoeken, visk en van vrijwilligers. Dag en nacht binnen er nou al zo'n 40 mensen vanuit de hele wereld in het spier. En nog kennen ze wel meer professionele helpbroeken. We hebben nu gevraagd aan dierentuinen van hebben jullie personeel wat je even kunt missen. Die ook weten wat het inhoudt om met wilde dieren te werken. Want het zijn wel allemaal wilde dieren. Die ook onverwachts eens een keer, als ze schrikken, dan bijten ze ook. Dus je moet er heel voorzichtig mee omgaan. En de eerste dierentuinen hebben zich al gemeld. Dus we krijgen er mensen bij. De bettegolf en de storm binnen voorbij. Maar jonge zeehoenen moeten een paar maanden blijven. De drukte van de crash is dus nog net oor. En ik jood komt er nog een zieke zeehoen binnen. De zeehoen die ik binnenkwam is Hercules van longworms. Dat ik wel de zien, ze hebben vaak al je bloed. Ze zitten helemaal vol met die worms. Kunnen dus geen lucht meer krijgen, kunnen meer doeken, geen vis meer krijgen. En spelen dus heel erg mee gewoon op de eilanden.